Bonjour! Noten zijn een belangrijk onderdeel, of kunnen een belangrijk onderdeel zijn van zelfvoorzienend leven. Hè? Want je kan noten gebruiken, ja, er zitten gewoon veel voedingsstoffen in. Je kan ze makkelijk bewaren. Je kan er olie uit persen om mee te bakken. En je kan het zelfs gebruiken voor brandstof. De eerste dieselmotor van meneer Diesel, die liep op walnotenolie. Maar nou is het met walnotenbomen zo. Het ene jaar hebben ze wel walnoten en het andere jaar niet. Ik zie nu wel weer kleine walnootjes. Maar ja, dat zag ik vorig jaar ook. En vorig jaar heb ik er maar 4 walnoten afgehaald. Dus dat is een beetje weinig. En die 4 walnoten zagen er ook nog niet zo denderend uit. Dus ik dacht van, weet je wat? Ik graaf ze gewoon in de moestuin. En kijk of er een nieuwe walnootboompje gaat kiemen. Tot mijn verbazing. Ik had er eigenlijk niet zoveel van verwacht, omdat die walnoten er nou niet zo mooi uitzagen. Heb ik nu een klein walnootzaailingetje. Wil je het zelf ook eens een keer proberen om een walnoot te kiemen? Dan is het belangrijk om 1 walnoten te nemen die vers zijn. Dus dat je bijvoorbeeld in september van de nieuwe oogst walnoten koopt. Of van iemand vraagt die een walnotenboom in de tuin heeft. Dan moet je ze zeker voor de winter gaan zaaien. Dus in de grond stoppen, ergens op een plekje met een stok erbij, zodat je weet waar je het gedaan hebt. Of in een pot. Je maakt een gat. Je legt de walnoot er horizontaal in. En je zorgt dat er 3 tot 5 centimeter aarde boven ligt. Nou, dan laat je gewoon het proces zijn gang gaan de winter door. Want ze hebben die koude periode nodig om te kiemen. En dan in het voorjaar, een beetje afhankelijk van het weer, eind april, mei, kan het gebeuren dat er zomaar een walnotenzaaieling boven de grond uitsteekt. Omdat er een grote penwortel aankomt, moet je die wel vrij snel eruit halen en in een pot doen als je hem ergens anders wil zetten. Want ik wil natuurlijk hier niet een grote walnotenboom midden in mijn moestuin. Dus dat ga ik vandaag doen. Dat ging heel makkelijk. Kijk, er zit een klein wortel aan. Volgens mij heb ik niks gebroken. Nou ga ik hem nou in de pot zetten. Ik had al een pot klaargemaakt, bloempot met molshopen aarde en mest vanuit de schuur. En dan ga ik hem erin zetten. Ik zorg gewoon dat het witte gedeelte van het stammetje, dat die in de aarde staat. Dus dan staat hij ongeveer net zo diep als dat hij in de moestuin stond. Ik heb nog een beetje extra water in. De grond had ik al nat gemaakt. Zo. Ja, die is wel een heel mooi boompje hoor. En dan zet ik hem eerst een paar dagen in de schaduw, zodat hij een beetje kan bijtrekken. Ik kan hem al in de, ja, ik zet hem in de voortent. Nou, dan hopen we maar dat hij het redt. Dan kan hij over 3-4 jaar ergens op het terrein de grond in. Dat is nog even geduld hebben dus. A plus!